zware bosbloemen zo te zien aan het gezicht. Plaats nummer 1 op het hoogste schavotje staat hier voor u. Saar Trebbe, zij komt ook uit Enschede en zij liep ook een geweldig snelle tijd. Was een hele close finish, maar net was ze geëindigd voor Pien. Dus daarom de eerste prijs voor Saar Trebbe. En we gaan nog even lachen naar de fotografen natuurlijk. Saar Trebbe en Pien Holsmeijer en Veta Strik hebben we al gezien op het podium. Meisjes, dankjewel. Oké. Dan gaan we kijken naar de wedstrijd op de 5 Engelse mijlen. Niet de 10, dat zou te veel van het goede zijn. En dan moet ik even snel de lijst erbij zien te pakken. De eerste komt er aan. Oh god jongens, dat gaat toch maar op hier. Enschede. En dan gaan we kijken naar het nummer. Hij heeft start nummer 1. En hij komt ook op nummer 1. Jeffrey Coetsch. En hij gaat de parcoursrecord lopen jongens. 22.59 was het parcoursrecord. Jeffrey Coetsch loopt hier het parcoursrecord. Met 22.45 officieuze uitslag. Jeffrey Coetsch uit Kenia. Winnaar van de 18e Men's Single Loop. En ik zag Herman. Ja, dat betekent dat nummer 2 ook in aantocht is. En dat is... denk ik met nummer 2. Ja, ook daarvoor een applaus voor Alfred Rono. Eveneens uit Kenia. Met een hele grote lange pas gaat hij richting de finish. 23 minuten en zo'n 14-tal seconden is hij op de tweede plaats geëindigd. Dus Jeffrey Coetsch in een nieuw parcoursrecord. Geweldig dat we dat hier vandaag meemaken. Jeffrey Coetsch, plaats nummer 1. Plaats nummer 2 voor Alfred Rono. Beide heren afkomstig uit Kenia. Oké, dan gaan we zometeen ook de confetti-kanonnen laten knallen. Dus als u zometeen een knal hoort, dan moet u niet schrikken. Want dan zijn het de confetti-kanonnen die zometeen tot ontploffing worden gebracht, zou ik zeggen. En dan krijg je dus een stroom, een hagel van confetti over je heen. Dus niet schrikken als er een knalletje komt zometeen. Dus de twee snelste mannen hebben we binnen. De twee mannen uit Kenia, Jeffrey Coetsch en Alfred Rono. We gaan natuurlijk ook vol spanning kijken hoe onze regionale deelnemers het ervan af gaan brengen. We hebben snelle mannen. De top van de Twentse atletiek is hier vandaag aan de start. Dus naast de snelle mannen uit Kenia en de snelle mevrouw uit Kenia, Alice Chaplitting, gaan we hier ook straks de finish meemaken van alle lopers uit de regio, uit Enschede, Hengelo en overal komen ze vandaan natuurlijk. Lid van allerlei verschillende verenigingen. En nog steeds... we zijn nu 2 minuten binnen. Hè? 2 minuten nadat Jeffrey Coetsch is gefinished. We zien de nummer 3 nog niet. En ik heb ook nog geen knal gehoord, Mark. Komt zo. Oké. Dus nogmaals, als u zometeen een knal hoort, niet schrikken. Want dat is de knal van het confetti-kanon. En dat zal dan met plaats op plaats nummer 3. Onze vriend uit België, Jeroen Hendricks. Hij komt uit Kortrijk. En hij gaat hier finishen in 25 minuten en 18 seconden, denk ik. Het confetti-kanon liet de confetti ontsnappen. En kijk eens, mooi gezicht hier. Voor de Tubantia-boog zien we al de confetti op de straat komen. En dat gaan we proberen een beetje op te ruimen natuurlijk, zodat de lopers daar niet al te veel hinder van hebben. Maar ja, het is maar papier, dus het zal wel meevallen. Dus 3 lopers binnen. Jeffrey Coetsch, Alfred Rono en Jeroen Hendricks uit Kortrijk in België zijn ondertussen gefinished. En we gaan natuurlijk ook wachten op de eerste dame, want we zouden misschien nog een parcoursrecord van de dame kunnen krijgen. Moet ik even spieken of ik het snel kan vinden. 26.51 dacht ik. 26.51 is het parcoursrecord van de dames. Gelopen door Beatrice Tjepkowicz vorig jaar. En we zitten nog binnen de marge. We hebben nog een halve minuut ongeveer. Ja, komt de eerste dame eraan? Als dat zo is, dan gaan we haar aanmoedigen jongens. Hè? Want dan zou het parcoursrecord nog kunnen sneuvelen. 51, maar dan moet het nu aankomen. Moedig haar aan jongens, maar het parcoursrecord is in aantocht. Dat kan nog steeds, dan moet ze op 51 binnenkomen. En we zitten nu op
45, 46, 51 is de track record. Come on, 51. Oh, dat zal er ontspannen, jongens. Dat zal er ontspannen. Dat weten we niet zeker. Dat gaat de jury maar beslissen. Daar brand ik mijn vingers niet aan. Of ze het parcoursrecord heeft gehaald of niet. Dat zullen we zien straks. De jury gaat dat bekendmaken. En we zien wel hier de volgende deelnemer binnenkomen. En dat is met 25-38 Gerben Schreurs, lid van Arghuis. En hij gaat hier over de finish komen als vijfde gefinishte, vlak achter de eerste dame. En de eerste dame was Alice Chaplitting, uiteraard al een aantal keren genoemd. En dan zien we ook Peter binnenkomen, denk ik. Hè? Even kijken naar de volgende finisher. Jongens, geef ook een applaus. Hè? Nummer 6, Peter Bruinsma van Athletics uit Nijverdal. Loopt ook een keurige tijd, 27 minuten en 36 seconden. Dat zijn toch keurige tijden, daar kun je mee thuiskomen. Peter Bruinsma, ook gefinished. Als eerste regionale loper. En de volgende heren zijn in aantocht. We maken er even een mooie eindsprint van. En we zien een 5'81. 5'81. En we zien ook nummer 11 hier voorbij schieten, dacht ik. 11 is Jean-Pierre Arp. En dan zien we nummer 8. En dat is Edwin Veenstra. En dan komt ook nummer 100 Thomas Doesburg. En nummer 48 binnen. En dat is Luc Weijering van de Nijmeegse atletiekvereniging Het Haasje. En dan gaan we naar nummer 13. En nummer 13, Richard Loendersloot van Laak Twente. En de tweede dame is ook in aantocht. Onder begeleiding van Alex Tienstra met nummer 9. Zien we de tweede dame met nummer 4. Oké. Okay. Nummer 4 is Alice Chaplitting. Detmar. Met nummer 7, Detmar Roesink van AC Tion hier uit Enschede. Ook een hele mooie prestatie van Detmar Roesink met 28 minuten en een 45-tal seconden. Volgende loper in aantocht. Mooi reflecterend shirt, zou ik bijna zeggen. Nummer 58, uw applaus voor Boy Fox van AV Haaksbergen. Van de triathlonclub Guido Gosselink. Guido Gosselink. Uit Ahaus. En we hebben zijn zoon en zijn dochter op het podium gezien. En hier gaat Guido zelf over de streep. Vorige week nog derde bij het NK voor Masters op de triathlon. En Frank Pol gaat hier ook zometeen over de finish komen. En dan zien we iemand met een heel hoog nummer. Dat ga ik straks eventjes bekijken hoe dat allemaal moet met die hoge nummers via de computer. Maar 21 staat wel op deze lijst. En dat is Henk-Jan Kooijman van Tion. En een volgende loper is in aantocht, dat is nummer 6 en nee, nummer 90. 90 is het nummer van Michel van der Heijden, lid van de atletiekvereniging Goor 75. Uit Goor uiteraard. Nummer 33 is Bas Eeftink van de atletiekvereniging uit Nijverdal. En Marty ten Katen krijgt ook een applaus van u allemaal. Hè? Marty ten Katen, de looplegende zou ik bijna willen zeggen. Geef ook een daverend applaus voor Marty met nummer 38, 54. Still going strong. Nummer 47 is Freek Bieleveld van AV Haaksbergen. En dan gaan we even kijken naar de wat hogere nummers. Daar ga ik zo meteen de computer even bij pakken. We doen het nog even eerst met de lijst. En dan zien we het nummer 89. En dat is Antoine van Hirtum. Hij is van de studentenatletiekvereniging Kronos. Oké, volgende dame pakken we even voor u mee. 44, dat is Lisanne Meuleman. Lisanne Meuleman. En Ingrid Prigge met 25-60. 25-60, Ingrid Prigge gaat in 30 minuten en 52 seconden over de finish. Nummer 63 en nummer 1160. 63 is Frank Hering van Avanti Wilskracht. Nummer 17, ja, mooie eindsprint, Alice Bepsener. En nummer 37 daar vlak achter als volgende dame, Ellen van der Kolk. Vorig jaar nog op de dubbele mijl succesvol hiervoor in het veld te vinden bij de vijf Engelse mijlen. De volgende deelnemer met een hoog nummer 963. En dan gaan we naar de... Ja, het wordt mooi druk op het parcours. 45 pak je even voor u mee. Dat is Anatoly Paljanov.
Ben Platier met nummer 53. En Joop Vriend met nummer 20 komen nu over de finish. En we zien ook Jeroen, denk ik, hè? 75. Jeroen Loskamp. Nummer 46 heeft nog een mooie eindsprint voor ons in petto. Pavel Poljanov. Nummer 23 gaat finishen. Simon Engelbers. 62 is Koen Hartendorp. En zo komen ze hier allemaal gezond en wel over de finish. Dat is mooi. De een wat sneller op de finish afgestormd dan de ander. De volgende dame is 38,55. Oké, jongens, 57. Een laag nummer kunnen we er zo uitpikken. En dat is Sander Veger van Tion. En nou wordt het lekker druk op de finishstraat, op het finishparcours. Van Trifora, waarschijnlijk via de bedrijvenloop, hier ook deelnemer aan de S-Huis Accountants bedrijvenloop. Alfred Atta namens Wouter Witsel. Mooi gedaan, Alfred. Nummer 22 is het nummer van Roy Kolkman. Oké, jongens. Ja, kijk eens. Even nog met die verbetertrek. Even nog dat laatste beetje energie uit je lichaam halen. Mooie tijd neerzetten voor jezelf. En als je meedoet voor de bedrijvencompetitie, elke seconde telt, hè. Elke seconde telt. Nummer 18. Is Edwin Dollekamp, ook van de atletiekvereniging Kronos, van de UT, de studenten van de UT, de sportieve studenten. 102 is het nummer van Gerrit Klumperman. Kijk eens wat een mooie eindsprint, jongens. Pascal Butterhoff, nummer 98, gaat ook over de finish. Nummer 16 is Jennery Froberg van de Nijmeegse Sport- en Atletiekvereniging. En Gea Siekmans gaat nu ook over de finish. De Nijmeegse Sport- en Atletiekvereniging, het haasje wou ik zeggen. Jennery Froberg, Gea Siekmans. En zo komen hier steeds meer mensen binnen van de 5 Engelse mijlen. De Menzies single loop. Anja Hofman met nummer 32 gaat ook finishen. Lid van Laak Twente. En de mannen van de triathlonclub uit Enschede. Oké, jongens. Blijf het nog even een beetje klappen voor al deze mensen. Jawel, hè? Oké. Blijven klappen, hè? Niet vergeten. Hoppa, Dick Zeedijk, nummer 80. Mooi Dick, 35 minuten en 33 seconden over 5 Engelse mijlen, oftewel ruim 8 kilometer. 8 kilometer, 35, 43 zijn we onderweg. En nog steeds komen er heel veel binnen van al die honderden, duizenden die hier vandaag gestart zijn. We gaan ze allemaal opwachten hier in het Volkspark natuurlijk. We gaan ook klappen voor nummer 85. En nummer 85 is Ines Carvajal Gallardo. Ines is ook gefinished. Ah, kijk eens. Mooie eindsprint bij sommigen. En anderen die een beetje op het tandvlees aan het lopen zijn. Om toch nog maar die laatste meters goed te kunnen overbruggen. Goed gedaan, mannen. We gaan natuurlijk ook proberen om straks de wethouder Eelco Ehrenberg te zien finishen. Dick Ramerman. Mooi, jongen. Dick Ramerman uit Borne gaat ook finishen. En dan krijgen we weer een dame die trots zwaait met dat drinkflesje.
En nog een aantal mannen die een prachtige eindsprint hier afleveren. Op het laatste stukje richting de finish. Blijft u ze wel aanmoedigen, hè? Dat laatste stukje nog eventjes. Oké. Het dankbare publiek uit Enschede verwelkomt de dappere mannen en vrouwen van de Menzies Singalong, de 18e editie. En zij blijven lopen, wij blijven klappen. En we kijken naar de klok. We zijn nu 37, bijna 38 minuten onderweg. Bijna 38 minuten. Ja, oké. Moedig je favoriete loper of loopster aan, hè? Even kijken. Mudmasters Obstacle Run zien we daar. We zien natuurlijk ook de mensen van de verschillende bedrijven in de mooie shirtjes. Twente Milieu. We zagen al de mensen van S-Huis, accountants en adviseurs, de naamgever en de sponsor van de bedrijvenloop. Mens is natuurlijk ook goed vertegenwoordigd hier. Trim hebben we gezien. Het MST loopt mee. Aad Bakker gaat ook zometeen finishen. Aad Bakker, 14:29. Goed zo, jongens. Kijk eens, allemaal goed getrainde mannen en vrouwen die hier die 5 kilometer probleemloos afleggen. 5 mijl, wat zei ik? 5 kilometer? Nee, het is een beetje meer, hè. Het is 3 kilometer meer, 5 Engelse mijlen, 8 kilometer ruim. En heel veel hebben nog een prachtige eindsprint, dat willen we graag zien, jongens. Eindsprintje, hè. Een van onze jongere deelnemers hier, met het shirt van Italia. Oké, mannen. En vrouwen natuurlijk, dankjewel voor jullie deelname. Straks op het middentrein kun je je medaille afhalen. 12:75, nog eens een geweldige eindsprint. Geweldig om dat te zien, jongens. Mooi, mooi, mooi. Prachtige atletiek hier vandaag in het Volkspark in Enschede. Bij de Menzies Singalong. Blijven lopen, hè. Blijven lopen, blijven geven. Kom op. Voor jezelf en ook voor de gemeente Enschede natuurlijk. Hè. Voor de bedrijvencompetitie. Elke seconde kan beslissend zijn. Advice Internet Marketing doet ook mee, uiteraard. En even kijken of er nog meer bedrijven. De Groot, Vroomshoop, zien we hier ook lopen. Wat een eindsprint, jongens. Dat lijkt Daphne Schippers bijna. Krachten dus goed verdeeld als je ook die eindsprint hier nog uit de benen kunt persen op die laatste 50 meter van Riel. Verhuisservice, gemeente Enschede. Van der Molen, Trifora, allemaal bedrijven. Hey! Ja, ja. Berend ook weer van de partij, hè? Altijd. Klein stukje nog, jongens. Klein stukje nog. Oké. Wat mooi dat je morgen op je kantoor of je werkplek kunt zeggen van dat je net 1 of 2 seconden sneller hebt gelopen dan je collega. Dat is toch mooi. Mekaar even de loef afsteken hier vandaag. En morgen dan eventjes aan je collega's laten zien. Middels een mooie bedrijfsfoto. Middels de uitslag. Dat je de snelste was van je bedrijf. Of misschien wel de 1 na snelste. En sneller was dan al die andere collega's. Dat zou mooi zijn. Oké. We gaan kijken naar de Young Stars. Nummer 4 is ook gefinished. Ik dacht even dat het Pek Zwolle was, maar het is de Young Stars dus. En daar staan zoveel namen op dat bedrijfsshirt. Dat kan ik niet allemaal zien. De meneer van de Wolderes loopt dus ook weer terug. Mooi. Van der Molen. De politie, ook van de partij hier vandaag. Menzies heb ik al een aantal keren genoemd. De Rabobank is natuurlijk van de partij. Allemaal voor hun bedrijf hier. Ja, applaus van de deelnemers voor het publiek. Dat gaan wij beantwoorden met applaus van het publiek voor de deelnemers. Oké, come on. En we blijven klappen, we blijven lopen. Mooie rolverdeling hier. Als je niet loopt, moet je klappen. En als je niet klapt, moet je lopen. Je moet geen klaploper worden, dat is weer wat anders.
Blijven gaan, jongens, hè. Blijven gaan. Kom op, dat laatste stukje nog eventjes, hè. Geweldig. Laatste paar meter. Mooi. Meneer met 1020 heeft ook weer zo'n mooie eindsprint. De mensen van Domein, die sprinten alsof hun leven ervan afhangt. Adwise is al een aantal keren genoemd. Als bedrijf Trifora zien we ook natuurlijk. En nog eventjes vermelden dat de netto-opbrengst van de S-Huis Accountants en Adviseurs Bedrijvenloop ten goede komt aan de Enschedeze Stichting Join for Energy. Ga door, hè. Klein stukje nog, jongens. Klein stukje nog. Oké. Even op tanden bijten. En dan lachend over de finish, want er wordt een filmopname gemaakt. Hè? Denk erom dat je lachend over de finish gaat. Mooi, mooi, mooi. Lopen, lopen, lopen. Kom op, hè. Ja, kom op. Laat je er niet aflopen door je collega. Kom op. Laat je er niet aflopen, hè. Kom op, kom op, kom op. Ja, kijk eens. Stimuleer de mannen en de vrouwen nog even op dat laatste stukje. Het laatste stukje, jongens. De laatste 50 meter als je onder de boog van de Twentse Courant Tubantia bent. Nog 50 meter na de finish en dan ben je er. Kom op, even doorzetten. En dan lachend over de finish komen. Want je kunt op de uitslagensite ook de finishfoto terug, of de finishfilm terugzien. Plus natuurlijk de uitslagen. Dus lachend over de finish. Oké, daar gaan we. Lachen, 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 lopen, lopen, lopen. What I have inside, not the things that money buys. I play for peace, but I'll play right. That's why I'm just so damn fight. So all you play actors and fake. Okay, mensen. Johnny, goed gedaan, hè? Johnny Rover ook altijd van de partij bij allerlei wedstrijden hier in de regio. Mooi gelopen weer vandaag hier. Oké, 5000 deelnemers ruim zijn hier van start gegaan vandaag. En we zien ze allemaal binnenkomen. Zwaaiend naar het publiek, dat is mooi. Oké, het dankbare publiek klapt voor jullie. En jullie zwaaien terug en gaan over de finish. Met hopelijk een heel prettig en voldaan gevoel. En volgend jaar natuurlijk weer van de partij. En als je niet zo lang wilt wachten, er zijn nog genoeg andere loopjes waar je aan deel kunt nemen. Op 4 oktober in Oldenzaal de Huttenklausloop, de 9e editie. En een week later, 11 oktober, kun je meedoen aan de herfstloop van Tiel. It ain't hard, just try to do what you do best when you hear me go on the dopest flow, Joe. I won't settle for any less. Do your best, but I must confess, I am the type so hard to please. I feel like a cold disease, so move your body from left to right. If you can't, stay out of sight. If you can't, come on, take a stand. Now, I'm raw bass and I came to get down. I'm not internationally known, but I'm known to rock the microphone. Because I get stupid, I mean outrageous. Stay away from me if you're contagious, cause I'm the winner. Oké, we volgen weer even de wedstrijd, jongens. We gaan weer kijken naar de deelnemers die hier gaan binnenkomen. En we blijven natuurlijk wel aanmoedigen en klappen voor dat laatste kleine stukje. En dan gaan we ons zometeen ook opmaken voor de prijsuitreiking. Voor de prijsuitreiking die om 3:55 gaat plaatsvinden van de Menzies 5 Engelse mijlen. Dus de 5 Engelse mijlen, de Menzies single loop, 5 Engelse mijlen om 3:55. Bert Vast loopt ook nog mee. Bert! 3:55 gaan we dus de prijs uitreiken en we hebben hele snelle tijden. We hebben 2 parcoursrecords bij de mannen en bij de vrouwen. En we hebben hele snelle andere prijswinnaars die we zometeen om 3:55 allemaal gaan huldigen. We hebben prijzen in de mannen senioren categorie, in de mannen 40 plus, in de mannen 50 plus en de vrouwen senioren
krijgen ook een prijs. De vrouwen is één categorie. Dus zometeen om 4:05 gaan we met de prijsuitreiking beginnen voor de verschillende categorieën. Terwijl natuurlijk hier nog honderden mensen binnenkomen, het laatste kleine stukje gaan afleggen. Klein stukje nog en dan is het zitten maar op. Oké, kom op, kom op, kom op, kom op, kom op, kom op, kom op. Ja, dat is mooi, hè. Dat is mooi. Tot op het laatste. Tot op het laatste gaan de... Ah, nee, nee, dat laatste kleine stukje ga je hardlopen, hè. Natuurlijk, oké. Wat gaan we doen, hè. We gaan niet 10 meter voor de finish in één keer wandelen. Blijven gaan, hè, blijven gaan, kom. Mevrouw van Domein heeft het moeilijk, maar ze gaat het halen. Natuurlijk. Je mag het best even moeilijk hebben, dat geeft niks. Maar wel zorgen dat je hardlopend over de finish gaat. Come on. Wim Kleinpoelhuis. Hoi Wim. Gaat nog steeds goed, Wim, hè? Mensen van de gemeente Enschede die hier voorbij komen in de bedrijvencompetitie. En natuurlijk ook allerlei andere snelle mannen en vrouwen. Bleco Chemie zien we hier ook voorbij komen. Dom Verda loopt hier ook voorbij. Gewoon Dom Verda loopt, jongens. Dan kom je er vanzelf. Easy Drain. Easy Drain. Gaat ook finishen. Hartman. En even kijken naar de volgende deelnemers. Ja, dat zijn er heel veel. Pas op, vrouw. Pas op, pas op. 4:05. Bart. My tribe went down in the Hall of Fame, cause I'm the one.